Heb je zin in een beetje zee, strandgevoel? Wat dacht je van garnalen? Van die grote bakplaat? We gaan ze maken. Ik heb de barbecue zo ingeregeld dat we aan twee kanten hitte hebben en in het midden een wat minder hete zone. Ondanks dat die bakplaat die er nu op gaat van gietijzer is en de hitte dus verspreidt, zul je zien dat we aan de linker en aan de rechterkant wat hetere zones krijgen. In het midden wordt hij wat minder heet. Dit is overigens de enige manier, of een van de weinige manieren, waarbij je dus altijd de deksel open houdt van je barbecue. We gaan hem even 10 minuten op laten warmen en dan gaan we aan de slag. De plaat is lekker warm, dat kan je voelen. Ik heb al een klein beetje olie op de plaat gedaan. Een klein beetje erbij, zodat die olie lekker warm is. En dan kunnen we die gamba's even lekker gaan bakken. En ik gebruik dus vooral de hete kant. Wat ik in het begin uitlegde, in het midden is die iets minder heet. Dus als ze te hard gaan, kan ik ze altijd nog een beetje naar het midden verplaatsen. Zorg ervoor dat je een beetje speelruimte hebt. We zijn er bijna, we maken ze nog even af met een lekker sausje. Ja. Op het eind nog even wat tomaten erbij. En dan zijn ze eigenlijk al wel weer klaar om eraf te halen. En daar zijn ze, van die grote bakplaten, van de Mastertouch. Garnaaltjes met een lekker sausje, tomaatje, klein limoentje erbij. Altijd goed. Eet smakelijk en steek hem aan.